Geert Wilders, welkom. Dank u. Ja, op de dag dat, of althans bijna, de PVV 10-jarig jubileum viert. Had u dat 10 jaar geleden kunnen denken, dat we hier zo zouden zitten? Nee, ik had het wel gehoopt. En ik dacht ook wel dat er kansen toe waren. Maar eerlijk gezegd was de kans ook heel groot geweest dat het niet was gelukt. Ik weet nog goed dat een collega van u, die voor de toen nog Wereldomroep werkte, toen ik mijn oude partij, de VVD, verliet, hier samen met mij het gebouw uitliep naar de parkeergarage en zei: Wilders, wat ben je een ontzettende domkop. Je had minister of staatssecretaris kunnen worden en nu horen we nooit meer iets van je. En toen dacht ik natuurlijk wel, ik hoop dat de goede man geen gelijk krijgt. En gelukkig heeft hij dat niet gekregen. Het is waar dat de meeste afsplitsingen, mensen die een partij hebben verlaten, dat je dan nooit meer wat van hoort. En om hier nou 10 jaar later te zitten met in ieder geval virtueel de grootste partij van Nederland te zijn, daar ben ik toch wel een beetje trots op. Maar is het iets, want u heeft een partij om een bepaalde reden opgericht, is het iets om te vieren eigenlijk, zat ik me af te vragen? Nou ja, het feit dat heel veel mensen ons geluid herkennen en vinden dat er op onze belangrijke thema's, van het tegengaan van de islamisering tot en met soevereiniteit terughalen uit Europa, fatsoenlijk omgaan met ouderen en de zorg, maar in het begin vooral islam, eigenlijk nog steeds, is dat een heel belangrijk thema. Misschien wel het belangrijkste. Maar u was een roepende in de woestijn destijds. Ja. Ze verklaarden u voor gek. Zeker, maar mensen zien nou ook gelukkig, heel veel mensen in Nederland zien wel dat we wel gelijk hadden. Dat we niet zomaar iets riepen. Ik denk dat een van de redenen dat we nu zo ontzettend veel steun hebben in de peilingen en in het land dus, is omdat mensen weten dat wij dat niet nu pas roepen uit politiek opportunisme sinds de Islamitische Staat of Al-Nusra bestaat, er onthoofdingen plaatsvinden. Mensen weten dat ik, toen ik de VVD verliet en later met al mijn collega's in de PVV, dat we dat al jarenlang roepen, dat we hiervoor hebben gewaarschuwd. Maar wist u zelf dat het zo belangrijk zou worden? Ja, ik wist dat het zo. Ik wist natuurlijk niet. Ik ben geen profeet. Ik heb geen voorspellende gaven. Ik wist niet wat er precies zou gebeuren. Maar ik wist wel dat het die kant op zou gaan. Ik heb zelfs in mijn VVD-tijd nog een keer een motie ingediend. Josias van Aartsen was toen nog minister van Buitenlandse Zaken, waarin ik opriep om tot een beleid te komen om te voorkomen waar de islam toe zou kunnen gaan leiden. En ik had dat in andere landen gezien, op kleinere schaal. In Frankrijk, die toen al veel meer mensen en migranten hadden uit landen als Algerije, vanuit een koloniaal verleden. En daar van steden tot Marseille en Parijs toen al tot heel veel ellende leidde. Dus ik wist dat het Europa zou veranderen. En het was ook de reden dat ik de VVD heb verlaten om daar op dat thema een eigen partij op te richten. En nogmaals, anderen moeten eigenlijk zeggen dat je gelijk hebt gekregen. Dat moet je eigenlijk nooit van jezelf zeggen. Dat is niet zo sympathiek en een beetje arrogant, maar het is wel zo. Merkt u dat mensen anders reageren? Want ik moet wel eens denken aan het verhaal van Cassandra, de Griekse waarzegster die ook verguisd werd, maar wel gelijk had. Oftewel de onheilsprofeet, het woord viel net al, die toch zijn gelijk krijgt. Even los van de analyse van het probleem, maar het staat wel op het netvlies nu. Merkt u dat mensen daar anders op reageren nu dan toen? Nou weet u, mensen zien het zelf. Ze zien zelf waar het toe leidt. Ze zien het op televisie. Ik heb ooit een film gemaakt, een korte film genaamd Fitna, waarin ik aan de hand van Koranverzen beelden heb laten zien over echte beelden. Er waren geen acteurs. U kunt zich dat misschien herinneren, waar die islam toe leidt. Sommige ook van uw collega's hebben mij wel eens gevraagd, komt er een Fitna 2? En mijn antwoord is dan altijd, die zie je tegenwoordig iedere dag in het 8-uur-journaal van de NOS. Het is de praktijk van vandaag geworden, waar ik toen voor waarschuwde. Nou, in principe maakt u hem nou voor mij iedere dag en dat is heel triest. Want waar ik toen voor waarschuwde, waar ik in Fitna nog voor waarschuwde, al die vreselijke dingen die in naam van de islam en de Koran gebeurden, die gebeuren nu. Die zien we in het Midden-Oosten. We zien ook met die enorme vluchtelingenstroom, zien we, en de open grenzen, zien we waar dat toe kan leiden als het gaat om onze veiligheid. We hebben gezien wat er vorig jaar in Parijs is gebeurd. We hebben gezien wat er ten aanzien van vrouwen in Duitsland is gebeurd. Mensen zien het nu heel dichtbij en denken dan, verdorie, hij had, of de PVV had, gelijk. Niet alle moslims zijn verkrachters en terroristen, maar door die immigratie uit die landen brengen we wel een cultuur dit land in die het niet zo nauw heeft met vrijheid en veiligheid.
En nou is uw analyse, dat ligt aan de islam. De islam is een verderfelijke ideologie, zoals u het noemt. En dat is een analyse die niet iedereen deelt. Omdat de meeste mensen zeggen, nee, dit gaat om extremisme en niet om de islam. Daar heeft u gelijk in, althans dat veel mensen dat zeggen. Het is niet zo, ik heb in die 10 jaar ook een boek mogen schrijven, niet in Nederland, maar in Amerika uitgegeven, Marked for Death, Islam's War Against the West and Me. De oorlog die de islam ons heeft verklaard, die we nu iedere dag nogmaals ook via uw eigen omroep in de huiskamers zien. En moslims zijn niet per saldo het probleem, maar de islam denk ik wel. De islam is qua karakter iets gewelddadigs en wat... leest u de Koran, leest u heel veel soera's, het leven van Mohammed, het voorbeeld voor bijna 1,5 miljard moslims vandaag de dag. Kijkt u naar landen in de wereld waar de islamitische cultuur dominant is, of in ieder geval belangrijk is, vaak dominant. Je ziet overal een constante van onvrijheid, van vrouwen, homoseksuelen, journalisten die in de problemen komen, van een gebrek aan democratie, van grof geweld, van sharia wat wordt toegepast. En wij importeren dat nu naar Europa. En ik kan me niet voorstellen, dat is ook mijn grote opdracht voor de volgende 10 jaar, hopelijk voor de komende jaren, om dat te gaan veranderen. Om Nederland te herstellen en die islam terug te dringen uit het dagelijkse leven. Dat is wat er moet gebeuren. Willen we überhaupt over 10 jaar of over 20 jaar of over 30 jaar als vrij land nog bestaan? Maar dit is een kille analyse die u maakt, zoals u het ziet. Dat lijkt me geen vrolijk wereldbeeld. Nee, en daarom ben ik ook, ondanks alle vervelende dingen die er de afgelopen 10 jaar ook zijn gebeurd, van bedreigingen tot processen tot noem maar op, ook nog meer overtuigd dan 10 jaar geleden, dat ik moet doen wat ik moet doen. En dat de PVV goed is dat de PVV bestaat. En dat we die invloed nog meer geldend moeten zien te maken. Hopelijk ook in een kabinet. Omdat ik nogmaals, je kan van mening politiek verschillen tussen GroenLinks en de PVV, tussen de Partij van Arbeid en de VVD. Maar als islam meer voet aan de grond krijgt in West-Europa, is er geen vrijheid meer. Valt er niets meer te kiezen. En gaat het alleen nog maar over de islam en de sharia. En alle mensen die daar niet bij horen, dat zijn de mensen die de klos zijn. Er is geen grotere discriminatoren beweging dan de islam zelf. En mensen zien dat nu steeds meer. Nogmaals, dat gaat niet over alle moslims. Dat gaat over de ideologie die ik om die reden eerder heb vergeleken met het fascisme en het communisme. Ook ideologieën die met een duur woord totalitair zijn, die je niet mag verlaten, waar vaak een straf, zelfs de doodstraf op staat als je dat doet. Dat moeten we niet meer importeren en zorgen dat wij en u en mijn kinderen en kleinkinderen, dat vrije mensen blijven. En daarvoor hebben we minder islam in dit land nodig. Ja, maar het is een soort alles of niets redenering die u hier opzet. Het is alles of niets. Kijk, maar had u dan niet liever, als u dat ziet, als u dat zegt, dan is nu 10 jaar na de oprichting van de PVV, had u niet veel liever de opheffing van uw partij willen vieren? Nou, weet u, op het moment dat wij onze zin zouden krijgen, op het moment dat wij een waarborg hebben voor een vrijheid, een vrij Nederland ook in de toekomst, op het moment dat we Nederland en Europa zouden de-islamiseren en onze eigen cultuur, waar we toch trots op zouden moeten zijn, die iets heeft te maken met christendom, met jodendom, met humanisme, als we die leidend zouden willen laten zijn, als we daar ook trots op zouden zijn om dat uit te spreken, dat we mensen die dat zeggen niet racisten noemen of fascisten, maar gewoon trotse mensen op hun eigen cultuur. Wat dat betreft kunnen we nog wat van die mensen in het Midden-Oosten leren, want zij doen dat wel aan hun kant. Ja, dan zou misschien een PVV overbodig zijn. In die zin zou het mooi zijn als we de partij over 30 jaar hopelijk eerder op zouden kunnen heffen. Maar helaas is het zover nog niet. Voelt u zich wel eens een roepende in de woestijn? Dat natuurlijk wel eens. Maar nogmaals, het gaat niet om mij. Ik zie ook dat er in toenemende mate steun is voor de Partij voor de Vrijheid. En u bent enorm strijdbaar, maar met zo'n wereldbeeld vraag ik me wel eens af, bent u wel eens bang? Ja, natuurlijk ben ik bang. Ik ben vooral bang voor het voortbestaan van ons vrije land. We hebben aan de ene kant hebben we een ideologie die we zomaar binnenlaten en die echt het niet goed met ons voor heeft. Aan de andere kant hebben we bureaucraten, een elite die ook vanuit Brussel
de baas over ons wil spelen. Ervoor zorgt dat we niet meer ons eigen immigratiebeleid mogen voeren. Die zeggen dat we waar we ons geld aan moeten besteden, aan Griekenland, aan bail-outs. We hebben steeds minder te vertellen over ons eigen land en onze eigen grenzen. Maar dus niet doen wat u belangrijk vindt. Wat zegt u? Die dus niet doen wat u belangrijk vindt. Nee, en die, nou niet alleen wat ik belangrijk vind, die niet doen wat goed is voor Nederland. Nederland moet een soeverein land zijn. Als nou de afgelopen jaren iets heeft bewezen, is dat je, of je nou voor of tegen het sluiten van de grenzen zijn, dat je op zijn minst de baas moet zijn over je eigen grenzen. Ja, dit is de kamerbel. Ja. U wilt ook de baas zijn over wie u bij u thuis binnenlaat of niet. Dat gaat u niet voor naar Brussel. U bepaalt zelf wie er in uw huis komt en wie uw huis uitzet als hij of zij zich misdraagt. Dat doet iedereen thuis. Alle kijkers vandaag na dit interview doen dat ook. Nederland kan dat bijna niet meer. Europa kan dat bijna niet meer. Het is Brussel. Het is waar premier Rutte en zijn vrienden en kompanen in Brussel ongeveer al een half jaar over steggelen en strijden. En ze komen er niet uit. En iedere minuut dat we wachten, iedere minuut dat er meer islam naar Nederland komt, iedere minuut dat we een stukje soevereiniteit meer kwijtraken, staat het voortbestaan van ons land op het spel. We hebben, wat ik altijd zeg, geen economisch probleem alleen. Kijk, een economisch probleem, als ik die zin even mag afmaken, dat is iets tijdelijks. Als je dan de belastingen verlaagt, je uitgaven let, er zijn economische manieren om een economische crisis te overkomen. Wat we nu meemaken is geen economisch probleem, is geen tijdelijk probleem, is een existentieel probleem. De voortbestaan van ons land, van onze vrijheid staat op het spel. En daarom ben ik zo gedreven om daar wat aan te doen. En tegelijkertijd bevindt u zich met hiermee ook in een krachtenveld. Wat zo heftig is dat ik me wel eens afvraag, is dat nog te beheersen? U maakt de analyse van de externe bedreigingen, maar we zien hier ook in ons land krachten opkomen, emoties opkomen die misschien moeilijk te beheersen zijn. Heeft u dat gevoel? Deelt u dat, die analyse? Nou weet u, krachten worden opgeroepen omdat een bevolking zich niet gehoord voelt. Omdat zelfs in Nederland vaak een gemeentelijk referendum over wel of niet een asielzoekerscentrum niet wordt toegestaan. Omdat heel veel gemeenten in Nederland, in dit voorbeeld, 3 dagen voordat ze een besluit nemen, de bevolking pas informeren. Omdat premier Rutte al een jaar roept, nog 6 weken en dan moet het afgelopen zijn. Frustratie. Mensen voelen zich niet gehoord. Ik ben ervan overtuigd dat de Nederlander niets tegen vluchtelingen heeft. Ik ben er ook van overtuigd dat de Nederlander vindt dat echte vluchtelingen veiligheid moeten hebben. Maar wij kunnen dat in Nederland, voor zover het echte vluchtelingen betreft, niet allemaal aan. En mensen zeggen, genoeg is genoeg. En er wordt niet naar geluisterd. In de Tweede Kamer niet, in heel veel gemeentes niet. En het verbaast mij niet. Ik heb daar heel veel begrip voor, dat mensen daar ontzettend boos over worden. Ik word daar ook heel boos over. U zegt dat ze niet gehoord worden. Uw criticasters zeggen, u ruit ze op. Hoe zou ik dat in hemelsnaam moeten doen? Ik heb mensen opgeroepen om in verzet te komen. En ik heb volgens mij deze week alleen al een paar keer voor uw eigen camera geroepen. En dat altijd democratisch en geweldloos. En dat is ook de enige manier waarop we het kunnen doen. Een gevaar voor de democratie, zei bijvoorbeeld de partijleider van, of de voorzitter van de PvdA. Ja, ik weet inderdaad ook vaak niet meer wie daar nou de leider is bij die partij. U speelt met vuur, dat is de kern. Daar heeft hij op zich gelijk in. Maar ik speel niet met vuur. Kijk, een Partij van de Arbeid die, wat staan ze, 9, 10, 8 zetels in de peilingen, hebben totaal geen resonantie in het land. Niemand, bijna niemand herkent zich erin. GroenLinks is inmiddels 2 keer zo groot bijna in de peilingen. Ja, weet je, als je dan niet in staat bent om van je eigen fouten te leren en aan een ander te wijzen, dan is dat heel erg triest. Maar het zegt meer over die partij dan over mijn partij. Maar eigenlijk wil ik me niet druk maken over de Partij van de Arbeid. Ik maak me druk over Nederland. En Hoe gaat dat dan verder? Want nou, ik zeg tegen de mensen thuis, dit is een historisch moment. Dit is een uniek moment. Als we nu doorzetten, als we nu de kans grijpen om te veranderen, om het heft weer in eigen handen te nemen, om baas te worden over ons eigen land, om te zorgen dat onze grenzen dichtgaan, dat we het geld niet aan asielzoekers of Grieken, maar hier in Nederland bestalen. Aan het midden- en kleinbedrijf, aan de ouderen, aan de pensioenen. Ik snap niet dat we dat niet doen en ondertussen ons land weggeven, ons geld weggeven. Maar niemand, dat kan nu. Niemand wil met u regeren. Nou, dat zullen we nog maar zien, als mensen thuis ervoor zorgen. En dat kunnen ze. Dat de PVV zo groot mogelijk wordt, wordt het alleen maar moeilijker voor de Buma's, de Zijlstra's en weet ik wie dan ook van de Nederlandse politiek om ons te negeren. Ik geloof maar wat wilt u? Want u heeft een hele uitgesproken
manier van politiek bedrijven, laat ik het zo omschrijven. Die andere politieke partijen de gordijnen injaagt. Wat heeft u liever? Blijft u aan die zijlijn rammelen aan die poorten? En misschien via die manier, want dat heeft u ook wel eens gezegd, hè? Op die manier hebben we invloed op wat er gebeurt in Nederland. Of zegt u van nee, ik wil die verantwoordelijkheid nemen en compromissen sluiten. En toch meebuigen met wat andere mensen ook willen. Weet u, mijn doel is niet om aan gordijnen te rammelen of om mee te buigen. Mijn doel is om de waarheid te spreken die andere partijen niet durven te spreken, uit te spreken. Omdat ze bang zijn voor racisten worden uitgemaakt, bang zijn om bedreigd te worden, misschien bang zijn om voor de rechter te komen of bang zijn om niet meer de volgende keer gevraagd te worden om mee te gaan regeren. We hebben al genoeg van die partijen in Nederland. Er staat nu eindelijk een partij op, als ik zo onbescheiden mag zijn, die na 10 jaar, al 10 jaar lang zegt, we hebben een probleem en we moeten dat eerlijk benoemen en we moeten het oplossen en we moeten eigenlijk Nederland teruggeven, zoals Pim Fortuyn ook zei, aan de burger. We moeten ervoor zorgen dat we een hersteloperatie doen. Dat we weer soeverein worden over ons eigen land. Ons geld weer aan onze eigen mensen besteden. En last but not least de islam terugdringen. Nederland de-islamiseren. En daar ga ik geen water bij de wijn doen. En natuurlijk, als je gaat regeren, zal je moeten geven en nemen. Dat zal de PVV ook moeten doen. We hebben ook eerder, toen we gedoogden, hebben we al laten zien dat we dat kunnen doen. En dat we daartoe bereid zijn. Maar we willen wel dat op de belangrijke punten, anders gaan we niet regeren, onze zin krijgen. U begon met uw gesprek met toen ik wegging uit de VVD, zei een journalist tegen mij, wat zonde, dan horen we nooit meer wat van u. U zult nooit minister of staatssecretaris worden. Gaan we dat nog meemaken? Nou, ik weet u, het gaat niet om wat ik doe. Het gaat om dat we Nederland herstellen. Ja, maar dat begrijp ik wel, maar mijn vraag is wel deze. Ja. Of krijgen we straks Wilders, de beste premier van Nederland die we nooit gehad hebben? He, wat ze van Wiegel altijd zeggen. Ja, ik hoop het niet. Ik hoop, en ik zou het een enorme eer vinden om premier van Nederland te worden. Ik hoop dat ik dan niet alleen het geld wat we hebben aan onze eigen mensen kan besteden, de islam terug kan dringen in Nederland, de ouderen fatsoenlijk kan verzorgen en onze grenzen kan sluiten voor gelukszoekers, want helaas zijn ze dat vaak. Ik kan het u nog niet bewijzen dat dat gaat gebeuren, maar ik zeg wel dat de mensen thuis, niet u als journalist of ik als Geert Wilders alleen, de mensen thuis hebben daar invloed op. En dat is het mooie van een democratie. Als ze zorgen door op de PVV te stemmen dat we zo groot mogelijk worden, zal het moeilijker zijn om ons te passeren. Heb je in Nederland misschien een coalitie anders nodig van 7-8 partijen, ja, wat onmogelijk is, wat is onwerkbaar is. Dus ja, het is mogelijk dat wij hier volgend jaar zitten in een gesprek met de minister-president. En kunnen we dan, is het mogelijk voor een partij, een man, om premier te worden die eigenlijk niet bereid is om op deze punten waar we het over gehad hebben concessies te doen? Als we willen dat Nederland over een paar decennia nog bestaat, als we willen dat onze kinderen in een vrij land opvoeden, opgroeien, dan kunnen we ons niet anders permitteren. Dank u wel. Graag gedaan. Heb verlaten om daar op dat thema een eigen partij op te richten. En nogmaals, anderen moeten eigenlijk zeggen dat je gelijk hebt gekregen. Dat moet je eigenlijk nooit van jezelf zeggen. Dat is niet zo sympathiek en een beetje arrogant, maar het is wel zo. Merkt u dat mensen anders reageren? Want ik moet wel eens denken aan het verhaal van Cassandra, de Griekse waarzegster die ook verguisd werd, maar wel gelijk had. Oftewel de onheilsprofeet, het woord viel net al, die toch zijn gelijk krijgt. Even los van de analyse van het probleem, maar het staat wel op het netvlies nu. Merkt u dat mensen daar anders op reageren nu dan toen? Nou, weet u, mensen zien het zelf. Ze zien zelf waar het toe leidt. Ze zien het op televisie. Ik heb ooit een film gemaakt, een korte film genaamd Fitna, waarin ik aan de hand van Koranverzen beelden heb laten zien over echte beelden. Er waren geen acteurs. U kunt zich dat misschien herinneren, waar die islam toe leidt. Sommigen ook van uw collega's hebben mij wel eens gevraagd, komt er een Fitna 2? En mijn antwoord is dan altijd, die zie je tegenwoordig iedere dag in het 8-uur-journaal van de NOS. Het is de praktijk van vandaag geworden, waar ik toen voor waarschuwde. Nou, in principe maakt u hem nou voor mij iedere dag en dat is heel triest. Want waar ik toen voor waarschuwde, waar ik in Fitna nog voor waarschuwde, al die vreselijke dingen die in naam van de islam, de Koran gebeuren, gebeurden nu.
Die zien we in het Midden-Oosten. We zien ook met die enorme vluchtelingenstroom. Zien we, en de open grenzen, zien we waar dat toe kan leiden als het gaat om onze veiligheid. We hebben gezien wat er vorig jaar in Parijs is gebeurd. We hebben gezien wat er ten aanzien van vrouwen in Duitsland is gebeurd. Mensen zien het nu heel dichtbij en denken dan, verdorie, hij had, of de PVV had gelijk. Niet alle moslims zijn verkrachters en terroristen, maar door die immigratie uit die landen brengen we wel een cultuur dit land in die het niet zo nauw heeft met vrijheid en veiligheid. En nou is uw analyse, dat ligt aan de islam. De islam is een verderfelijke ideologie, zoals u het noemt. En dat is een analyse die niet iedereen deelt. Omdat de meeste mensen zeggen, nee, dit gaat om extremisme en niet om de islam. Daar heeft u gelijk in, althans dat veel mensen dat zeggen. Het is niet zo, ik heb in die 10 jaar ook een boek mogen schrijven. Niet in Nederland, maar in Amerika uitgegeven. Marked for Death, Islam's War Against the West and Me. De oorlog die de islam ons heeft verklaard. Die we nu iedere dag nogmaals ook via uw eigen omroep in de huiskamers zien. En moslims zijn niet per saldo het probleem. Maar de islam, denk ik wel. De islam is qua karakter iets gewelddadigs en wat... leest u de Koran, leest u heel veel soera's, het leven van Mohammed, het voorbeeld voor bijna 1,5 miljard moslims vandaag de dag. Kijkt u naar landen in de wereld waar de islamitische cultuur, helaas is het zover nog niet. Voelt u zich wel eens een roepende in de woestijn? Dat natuurlijk wel eens, maar nogmaals, het gaat niet om mij, ik zie ook dat er in toenemende mate steun is voor de Partij voor de Vrijheid. Ja, u bent enorm strijdbaar, maar met zo'n wereldbeeld vraag ik me wel eens af, bent u wel eens bang? Ja, natuurlijk ben ik bang. Ik ben vooral bang voor het voortbestaan van ons vrije land. We hebben aan de ene kant hebben we een ideologie die we zomaar binnenlaten en die echt het niet goed met ons voor heeft. Aan de andere kant hebben we bureaucraten, een elite die ook vanuit Brussel de baas over ons wil spelen, ervoor zorgt dat we niet meer ons eigen immigratiebeleid mogen voeren. Die zeggen dat we waar we ons geld aan moeten besteden, aan Griekenland en bail-outs. We hebben steeds minder te vertellen over ons eigen land en onze eigen grenzen. Maar dus niet doen wat u belangrijk vindt. Wat zegt u? Die dus niet doen wat u belangrijk vindt. Nee, en die, nou niet alleen wat ik belangrijk vind, die niet doen wat goed is voor Nederland. Nederland moet een soeverein land zijn. Als nou de afgelopen jaren iets heeft bewezen, is dat je, of je nou voor of tegen het sluiten van de grenzen zijn, dat je op zijn minst de baas moet zijn over je eigen grenzen. Ja, dit is de kamerbel. Ja. U wilt ook de baas zijn over wie u bij u thuis binnenlaat of niet. Dat gaat u niet voor naar Brussel. U bepaalt zelf wie er in uw huis komt en wie uw huis uitzet als hij of zij zich misdraagt. Dat doet iedereen thuis. Alle kijkers vandaag na dit interview doen dat ook. Nederland kan dat bijna niet meer. Europa kan dat bijna niet meer. Het is Brussel. Het is waar premier Rutte en zijn vrienden en kompanen in Brussel ongeveer al 1,5 jaar over steggelen en strijden. En ze komen er niet uit. En iedere minuut dat we wachten, iedere minuut dat er meer islam naar Nederland komt, iedere minuut dat we een stukje soevereiniteit meer kwijtraken, staat het voortbestaan van ons land op het spel. We hebben, wat ik altijd zeg, geen economisch probleem alleen. Kijk, een economisch probleem, als ik die zin even mag afmaken, dat is iets tijdelijks. Als je dan de belastingen verlaagt, je uitgaven let, er zijn economische manieren om een economische crisis te overkomen. Wat we nu meemaken is geen economisch probleem, is geen tijdelijk probleem, is een existentieel probleem. De voortbestaan van ons land, van onze vrijheid staat op het spel. En daarom ben ik zo gedreven om daar wat aan te doen. En tegelijkertijd bevindt u zich met hiermee ook in een krachtenveld. Wat zo heftig is dat ik me wel eens afvraag, is dat nog te beheersen? U maakt de analyse van de externe bedreigingen, maar we zien hier ook in ons land krachten opkomen, emoties opkomen die misschien moeilijk te beheersen zijn. Heeft u dat gevoel? Deelt u dat, die analyse? Nou weet u, krachten worden opgeroepen omdat een bevolking zich niet gehoord voelt. Omdat zelfs in Nederland vaak een gemeentelijk referendum over wel of niet een asielzoekerscentrum dominant is. Of in ieder geval belangrijk is, vaak dominant. Je ziet overal een constante van onvrijheid. Van vrouwen, homoseksuelen, journalisten die in de problemen komen. Van een gebrek aan democratie, van grof geweld, van sharia wat wordt toegepast. En wij importeren dat nu naar Europa. En
Ik kan me niet voorstellen, dat is ook mijn grote opdracht voor de volgende 10 jaar, hopelijk voor de komende jaren, om dat te gaan veranderen. Om Nederland te herstellen en die islam terug te dringen uit het dagelijkse leven. Dat is wat er moet gebeuren. Willen we überhaupt over 10 jaar of over 20 jaar of over 30 jaar als vrij land nog bestaan? Maar dit is een kille analyse die u maakt, zoals u het ziet. Dat lijkt me geen vrolijk wereldbeeld. Nee, en daarom ben ik ook, ondanks alle vervelende dingen die er de afgelopen 10 jaar ook zijn gebeurd, van bedreigingen tot processen tot noem maar op, nog meer overtuigd dan 10 jaar geleden, dat ik moet doen wat ik moet doen. En dat de PVV goed is dat de PVV bestaat. En dat we die invloed nog meer geldend moeten zien te maken. Hopelijk ook in een kabinet. Omdat ik nogmaals, je kan van mening politiek verschillen tussen GroenLinks en de PVV, tussen de Partij van Arbeid en de VVD. Maar als islam meer voet aan de grond krijgt in West-Europa, is er geen vrijheid meer. Valt er niets meer te kiezen. En gaat het alleen nog maar over de islam en de sharia. En alle mensen die daar niet bij horen, dat zijn de mensen die de klos zijn. Er is geen grotere discriminatoire beweging dan de islam zelf. En mensen zien dat nu steeds meer. Nogmaals, dat gaat niet over alle moslims. Dat gaat over de ideologie die ik om die reden eerder heb vergeleken met het fascisme en het communisme. Ook ideologieën die met een duur woord totalitair zijn, die je niet mag verlaten, waar vaak een straf, zelfs de doodstraf op staat als je dat doet. Dat moeten we niet meer importeren en zorgen dat wij en u en mijn kinderen en kleinkinderen, dat vrije mensen blijven. En daarvoor hebben we minder islam in dit land nodig. Ja, maar het is een soort alles of niets redenering die u hier opzet. Het is alles of niets. Kijk, maar had u dan niet liever, als u dat ziet, als u dat zegt, dan is nu 10 jaar na de oprichting van de PVV, had u niet veel liever de opheffing van uw partij willen vieren? Nou, weet u, op het moment dat wij onze zin zouden krijgen, op het moment dat wij een waarborg hebben voor een vrijheid, een vrij Nederland ook in de toekomst, op het moment dat we Nederland en Europa zouden de-islamiseren en onze eigen cultuur, waar we toch trots op zouden moeten zijn, die iets heeft te maken met christendom, met jodendom, met humanisme, als we die leidend zouden willen laten zijn, als we daar ook trots op zouden zijn om dat uit te spreken, dat we mensen die dat zeggen niet racisten noemen of fascisten, maar gewoon trotse mensen op hun eigen cultuur. Wat dat betreft kunnen we nog wat van die mensen in het Midden-Oosten leren, want zij doen dat wel aan hun kant. Ja, dan zou misschien een PVV overbodig zijn. In die zin zou het mooi zijn als we de partij over 30 jaar hopelijk eerder op zouden kunnen heffen. Maar Geert Wilders, welkom. Ja, op de dag dat, of althans bijna, de PVV 10-jarig jubileum viert. Had u dat 10 jaar geleden kunnen denken, dat we hier zo zouden zitten? Nee, ik had het wel gehoopt. En ik dacht ook wel dat er kansen toe waren. Maar eerlijk gezegd was de kans ook heel groot geweest dat het niet was gelukt. Ik weet nog goed dat een collega van u, die voor de toen nog Wereldomroep werkte, toen ik mijn oude partij, de VVD, verliet, hier samen met mij het gebouw uitliep naar de parkeergarage en zei, Wilders, wat ben je een ontzettende domkop. Je had minister of staatssecretaris kunnen worden en nu horen we nooit meer iets van je. En toen dacht ik natuurlijk wel, ik hoop dat de goede man geen gelijk krijgt. En gelukkig heeft hij dat niet gekregen. Het is waar dat de meeste afsplitsingen, mensen die een partij hebben verlaten, dat je dan nooit meer wat van hoort. En om hier nou 10 jaar later te zitten met in ieder geval virtueel de grootste partij van Nederland te zijn, daar ben ik toch wel een beetje trots op. Maar is het iets, want u heeft een partij om een bepaalde reden opgericht, is het iets om te vieren eigenlijk, zat ik me af te vragen? Nou ja, het feit dat heel veel mensen ons geluid herkennen en vinden dat er op onze belangrijke thema's, van het tegengaan van de islamisering tot en met soevereiniteit terughalen uit Europa, fatsoenlijk omgaan met ouderen en de zorg, maar in het begin vooral islam, eigenlijk nog steeds, is dat een heel belangrijk thema, misschien wel het belangrijkste. Maar u was een roepende in de woestijn destijds. Ja. Ze verklaarde u voor gek. Zeker, maar mensen zien nou ook gelukkig, heel veel mensen in Nederland zien wel dat we wel gelijk hadden. Dat we niet zomaar iets riepen. Ik denk dat een van de redenen dat we nu zo ontzettend veel steun hebben in de peilingen en in het land dus, is omdat mensen weten dat wij dat niet nu pas roepen uit politiek opportunisme sinds de Islamitische Staat of al-Nusra bestaat, de onthoofdingen plaatsvinden. Mensen weten dat ik, toen ik de VVD verliet en later met al mijn collega's in de PVV, dat we dat al jarenlang roepen, dat we hiervoor hebben gewaarschuwd. Maar wist u zelf dat het zo belangrijk zou worden? Ja, ik wist
Ik wist natuurlijk niet, ik ben geen profeet, heb geen voorspellende gaven. Ik wist niet wat er precies zou gebeuren, maar ik wist wel dat het die kant op zou gaan. Ik heb zelfs in mijn VVD-tijd nog een keer een motie ingediend. Josias van Aartsen was toen nog minister van Buitenlandse Zaken, waarin ik opriep om tot een beleid te komen om te voorkomen waar de islam toe zou kunnen gaan leiden. En ik had dat in andere landen gezien, op kleinere schaal. In Frankrijk, die toen al veel meer mensen en migranten hadden uit landen als Algerije vanuit een koloniaal verleden. En daar van steden tot Marseille en Parijs toen al tot heel veel ellende leidde. Dus ik wist dat het Europa zou veranderen. En dat was ook de reden dat ik de VVD niet wordt toegestaan. Omdat heel veel gemeenten in Nederland, in dit voorbeeld, 3 dagen voordat ze een besluit nemen, de bevolking pas informeren. Omdat premier Rutte al een jaar roept, nog 6 weken en dan moet het afgelopen zijn. Frustratie. Mensen voelen zich niet gehoord. Ik ben ervan overtuigd dat de Nederlander niets tegen vluchtelingen heeft. Ik ben er ook van overtuigd dat de Nederlander vindt dat echte vluchtelingen veiligheid moeten hebben. Maar wij kunnen dat in Nederland, voor zover het echte vluchtelingen betreft, niet allemaal aan. En mensen zeggen, genoeg is genoeg. En er wordt niet naar geluisterd. In de Tweede Kamer niet, in heel veel gemeentes niet. En het verbaast mij niet. Ik heb daar heel veel begrip voor, dat mensen daar ontzettend boos over worden. Ik word daar ook heel boos over. U zegt dat ze niet gehoord worden. Uw criticasters zeggen, u ruit ze op. Nee, hoe zou ik dat in hemelsnaam moeten doen? Ik heb mensen opgeroepen om in verzet te komen. En ik heb, volgens mij deze week alleen al, een paar keer voor uw eigen camera geroepen. En dat altijd democratisch en geweldloos. En dat is ook de enige manier waarop we het kunnen doen. Een gevaar voor de democratie, zei bijvoorbeeld de partijleider van, of de voorzitter van de PvdA. Ja, ik weet inderdaad ook vaak niet meer wie daar nou de leider is bij die partij. U speelt met vuur, dat is de kern. Daar heeft hij op zich gelijk in. Maar ik speel niet met vuur. Kijk, een Partij van de Arbeid, die, wat staan ze, 9, 10, 8 zetels in de peilingen, hebben totaal geen resonantie in het land. Niemand, bijna niemand herkent zich erin. GroenLinks is inmiddels 2 keer zo groot bijna in de peilingen. Ja, weet je, als je dan niet in staat bent om van je eigen fouten te leren en aan een ander te wijzen, dan is dat heel erg triest. Maar het zegt meer over die partij dan over mijn partij. Maar eigenlijk wil ik me niet druk maken over de Partij van de Arbeid. Ik maak me druk over Nederland. En Hoe gaat dat dan verder? Want nou, ik zeg tegen de mensen thuis, dit is een historisch moment. Dit is een uniek moment. Als we nu doorzetten, als we nu de kans grijpen om te veranderen, om het heft weer in eigen handen te nemen, om baas te worden over ons eigen land, om te zorgen dat onze grenzen dichtgaan, dat we het geld niet aan asielzoekers of Grieken, maar hier in Nederland bestalen. Aan het midden- en kleinbedrijf, aan de ouderen, aan de pensioenen. Ik snap niet dat we dat niet doen en ondertussen ons land weggeven, ons geld weggeven. Maar niemand, dat kan nu. Niemand wil met u regeren. Nou, dat zullen we nog maar zien, als mensen thuis ervoor zorgen. En dat kunnen ze. Dat de PVV zo groot mogelijk wordt, wordt het alleen maar moeilijker voor de Buma's, de Zijlstra's en weet ik wie dan ook van de Nederlandse politiek om ons te negeren. Ik geloof dat niet. Maar wat wilt u? Want u heeft een hele uitgesproken manier van politiek bedrijven, laat ik het zo omschrijven, die andere politieke partijen de gordijnen injaagt. Wat heeft u liever? Blijft u aan die zijlijn rammelen aan die poorten? En misschien via die manier, want dat heeft u ook wel eens gezegd, hè? Op die manier hebben we invloed op wat er gebeurt in Nederland. Of zijn